Hallo Deepa, Archana en Suresh. Kunnen jullie die baan kijken? Deze gaat beneden naar Interlaken Ooststation. Deze trein gaat heel langzaam beneden. Nu ik ga terug naar Interlaken Ooststation. Dan ik neem andere trein van Oost naar Interlaken West. Nu is het tijd voor die trein om te vertrekken. Deze trein vertrekt binnen enkele minuten. Oké, nou vertrekt die trein. Kijk, die gaat langzaam naar beneden. Hij is nog niet vertrokken. Hij wacht tot hij begint te reizen.